Uit onderzoek van het ministerie van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken blijkt dat er veel ongelijkheid is op de arbeidsmarkt. Minister Stephen McAndrew zei eerder deze week aan journalisten dat er zowel aan de zijde van de werkgevers en werkzoekenden zaken spelen die aandacht behoeven. Dus we hebben daarom in dat kader hadden we die Skills and Employment Survey ondernomen. Werk is gedaan door. En dat heeft toch wel aangetoond dat de meeste vacatures zijn voor personen op wat we noemen medewerkersniveau. Dat was zeker iets van 56% van de openstaande vacatures. Dus men zoekt naar mensen met VWO, MULO of lager geschoold of helemaal geen scholing. Dus in principe, als we kijken naar de Surinaamse arbeidsmarkt, zouden er wel voldoende arbeidskrachten in Suriname te vinden moeten zijn. Maar zoals eerder gezegd, het lijkt alsof Surinamers bepaalde soorten jobs niet meer ambiëren. We merken het in bepaalde sectoren. Maar wat het onderzoek ook heeft uitgewezen is toch wel dat er een discrepantie is voor wat betreft hetgeen sollicitanten willen en hetgeen bedrijven aanbieden. McAndrew zegt dat er wat betreft de beloning veel eisen worden gesteld door de werknemers. Volgens hem wordt vaker hogere beloning gevraagd dan de werkgevers kunnen aanbieden. De minister geeft aan dat dit momenteel het grootste knelpunt is op de arbeidsmarkt.